Soulflower Sessions. Dit is de eerste Afrikaanse kroonkraanvogel. Nou, dan kan je wel zien, hè? De namen die hebben ze natuurlijk net voor niks kregen. Mooie kroon boven op hun kop. En, dus die komen voor in Eerst-Afrika. Deze vogel die komt dus voor in Zimbabwe, Oeganda en in Kenia. Nou, het is de nationale vogel van Oeganda en die zit daar op een vlaggen. Nou, wat kraanvogels normaal gesproken eten in de natuur, dat is volle insecten. Met worms of maitsen of mugjes, neem het maar op. Van alles en nog wat. Wat ze van u krijgen, dat is de kraanvogelbrok. Daar zit ik alles in verwerken wat ze nodig binnen. Dan nemen dus ik voor siertjes en zo, vind ze ook heel erg lekker. Maar ik ga dus wat meelwormen mee en wat siertjes en wat kraanvogelkorrel. Nou, wat ze ook wel doen in de natuur, en dat doen ze hier ook heel vaak, het is heel wat stampen met hun poten op de grond om ervoor te zorgen dat de worms boven komen. Dus ik kan het een beetje vergelijken met jezelf op zoek bent naar worms om te visken. Dan zelf ik wel eens denken goed stampen, dat door hun krijgen liek. En op die manier komen de worms dus boven de grond. En zo kunnen ze dus lekker opeten. En ze hadden achter al hun voeten een heel lange teen. Dat ze de takken met vijfspakken kennen. Want in de natuur dan, is het natuurlijk wel eens fijn dat je boven in de boom steen kan kennen om uit te reizen. Nou, waarom? Ze vliegen natuurlijk een hele prutte en hun spanwieten. Ik vind het aanbieden wat spanwieten is. Spanwieten houdt in van de ene kant van de vleugelpunt naar de andere kant van de vleugel. Nou, die zit bij hun ongeveer op een dikke meter, 1,20 meter. Dat is best wel breed voor zo'n vogel. Dus die maakt het heel volle energierekken te kwijt met vliegen. En dan maakt ze wel eens boven in de boom staan om even uit te reizen.